Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 28 september. Het demissionaire kabinet heeft in heel het land plekken aangewezen waar nieuwe woningen gaan worden gebouwd. En in Zeeland gaat het om 9 locaties. Nou ja, er is nog wel wat ruimte, hoewel. Ik kom net terug uit Kroatië. Daar had je echt ruimte, maar hier is het dan echt volgebouwd. Goeiedag. De locaties zijn verspreid over de 4 grootste gemeenten van Zeeland. 3 in Goes, 1 in Vlissingen, 2 in Terneuzen en ook 2 in Middelburg. Waarvan eentje deze nieuwe wijk, Esseveld. Maar ja, hier achter mij is te zien dat er al gebouwd wordt. En dat geldt eigenlijk ook voor die andere locaties in Zeeland. Nee, dat viel me wel op, ja. Wat versta je dan onder nieuwe locaties? Ik dacht, het lijkt me toch hier dat wij een van de meest dunbevolkte gebieden hebben, behalve ook de noordelijke provincies. Wat wel nieuw is, zijn de defensieplannen. In de gepubliceerde nota ruimte wordt Zeeland expliciet genoemd voor de bouw van nieuwe kazernes. Maar ja, dat blijft een gevoelig puntje. Echt waar? Dat is voor mij nieuws. Blijf erbij dat ik denk, ja, liever nieuwbouwlocaties dan een kazerne, maar ja, het zal. Maar het kabinet ziet de nieuwe kazernes als een vliegwiel om de economie te versterken en nieuwe inwoners aan te trekken. De nota ruimte schetst een beeld van Nederland in 2050. Dus voor het zover is, zijn we alweer jaren verder. Bij een steekincident op de Vlasmarkt in Middelburg is vannacht een persoon gewond geraakt. De politie vermoedt dat een uit de hand gelopen ruzie de oorzaak van het incident is. De betrokken partijen hebben geen aangifte gedaan en daarom kan de politie geen verdere mededelingen doen. Wel is er een omstander aangehouden die vrouwonvriendelijke opmerkingen maakte richting agenten. Deze 37-jarige Middelburger is aangehouden op verdenking van seksuele intimidatie. De eigenaren van bakkerij Blik bedanken iedereen voor de hartverwarmende reacties na de brand woensdag, waarbij de broodbakkerij van het bedrijf werd verwoest. In een schriftelijke reactie schrijven de eigenaren dat de reacties hun kracht en hoop geven. Ook werd er na de brand een crowdfunding opgezet. Daarmee is €20.000 opgehaald. Geld wat het bedrijf wil gebruiken om personeel te compenseren voor hun persoonlijke bezittingen die bij de brand verloren zijn gegaan. De crowdfunding is inmiddels stopgezet. Goed nieuws voor de brandweer op Kortgene. Er komt binnenkort een nieuwe brandweerpost in het dorp. En hier komt dus de nieuwe brandweerkazerne. We zijn erg blij met deze locatie. Ook omdat het een zichtlocatie wordt. Zodat de inwoners van Kortgene weten dat er een brandweerkazerne is. En we hebben meerdere uitvalswegen. We kunnen 4 richtingen op. Dus we kunnen richting Kats, richting Geestdijk, het dorp in en richting Koningsplaat. De oude brandweerpost in Kortgene heeft meerdere gebreken. Zoals de roldeur die automatisch omhoog gaat. En het belangrijkste is het ruimtegebrek. Zodat we niet met z'n allen kunnen oefenen. Dan zijn we soms meer dan 20 personen. En dat past nooit in die kleine ruimte die we nu op onze huidige locatie hebben. De nieuwe post krijgt met 2 deuren de mogelijkheid om het wagenpark uit te breiden. En ook kan de kazerne gebruikt worden als noodsteunpunt, bijvoorbeeld bij langdurige stroomuitval. Maar daar moet Kortgene nog wel even op wachten. De planning is dat in 2027 gebouwd kan gaan worden. En als alles voorspoedig verloopt, zou in zomer 2028 de oplevering kunnen zijn. Daar straks kwam hem aangevlogen, vond ik hem niet direct. Maar dan, na een tijdje zoeken, had ik hem toch gevonden op een dode tak. Vogelaars konden dit weekend hun geluk niet op, want maar liefst 3 zeldzame vogels lieten zich in de provincie zien. Waaronder de Aziatische roodborststappuit en vandaag deze ralreiger in Seroskerke op Schouwen-Duiveland. De snavel, dus van een typische snavelreiger. En geel, nog wat donkerder gestreept, wat wijst op nog een jonge vogel. Het leuke was deze keer dat je dus al wist waar hij zat. Dus er had iemand hem al aangewezen, dus je hoefde niet zelf op een gegeven moment uren te zoeken. Dat was al gemakkelijk. En nadat hij dan gevlogen had, kon ik dan op een gegeven moment inderdaad nog een beetje een foto maken. Omdat hij toen even vrij stil zat. Voor de spotters is het een kunst om als eerste de vogel te ontdekken en zo snel mogelijk te delen op waarneming.nl. Als je een vogel zelf ontdekt,
Dat is super. Want dan weet je dat je de complimenten krijgt van een heleboel mensen in Nederland. En dan is het zo dat als je dan dus merkt dat er een heleboel mensen op afkomen, dat geeft dan wel echt een adrenaline kick, geeft dat. Ja. De aanwezigheid van de dwaalgasten is te verklaren door de najaarstrek, waardoor ze makkelijker in Zeeland neerstrijken. Vanmorgen was het op veel plaatsen wat mistig, maar dat loste al vrij snel weer op. Wat overbleef was een zonnige dag met aangename temperaturen en weinig wind. Vanavond en vannacht zit er iets meer bewolking dan vanmiddag, maar in opklaringen zal dan wel weer mist ontstaan. Het koelt af naar 11 graden langs de kust tot zo'n 6 graden landinwaarts en de wind die is zwak en veranderlijk. Morgen zal die mist die 's nachts is ontstaan weer snel oplossen. Verder is er wat meer bewolking dan vandaag en het wordt wederom 17 tot 19 graden met een zwakke noord- tot noordwestelijke wind. Dan de vooruitzichten. We zien in de weerkaarten stabiel en rustig nazomerweer met veel ruimte voor de zon en temperaturen rond de 17 tot 18 graden, wat prima is voor de tijd van het jaar. In de nacht naar dinsdag kan er een spat regen vallen, maar voor de rest blijft het droog. Deze lijn lijkt het volgend weekend ook door te zetten. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.